Start gehad. Een deel heeft een hele vreselijke start gehad. Dat is Love is in the Air. Die is zelf ook in the air, in de lucht dus. En zo gaan de deelnemers op weg naar de linkerbocht. Leiding is in handen van Ella Genie aan de buitenkant onder druk nu van Crème de la Crème. En Crème de la Crème gaat voorbij. Ze gaan een paar naar de bocht hoor. Crème de la Crème neemt de leiding over op de tweede plaats Ella Genie. En die maakt een paar mispassen. Springt nu weg en op de tweede plaats komt... Uitgeschakeld uit nummer 2. Twee galop. Ella Genie is eruit op de tweede plaats. Komt nu uit... This Devil in Disguise. Zo gaan de paarden nog 3 ronden afleggen. Leiding in handen van Crème de la Crème, de Devil in Disguise. De hele plaats daarachter, mooie start gehad. Callisto Kings team. Vierde plaats de Short van de Galië met Bingo Ricardo. Vijfde plaats daarachter ligt Wim Brouwer, directeur van onze amateurclub. De voorzitter met Sessa. En daarachter nog 2 combinaties. Voorlaatste plaats is voor Celtic Boko en Samantha Stolker. En de laatste plaats is weer aangesloten, Love in the Air. Ze gaan een paar naar de linkerbocht hoor en de leiding is in handen, makkelijk in handen van Crème de la Crème en die drukt het tempo. Crème de la Crème, daarachter Devil in Disguise, daarachter op plaats 3 volgt Callisto Kings Deep. Ze gaan een paar naar de linkerbocht hoor, vierde plaats daarachter is nog altijd voor Sjoerd van der Galië met Bingo Ricardo. Verandert voorlopig weinig, we hebben straks nog 2 ronden te gaan als we de finish passeren. Het tempo is duidelijk naar beneden gegaan en de paarden zijn voor de tribune. En de leider is nog altijd Crème de la Crème. Loopt hier altijd goed op de baan van Rick. 2 ronden te gaan, nog 2e plaats erachter. Devil in Disguise, met de dame die hem ook altijd treedt. Daarachter op de derde plek aan de redingszijde. Volgt dan met Callisto Kings team. En aan de buitenzijde staat ze onder druk. En werd zo gepasseerd inmiddels, duidelijk gepasseerd door Celtic Boko. Want die is onderweg naar voren. Celtic Boko schuift op naar plaats 2. Zijn de paarden weer in de rechte lijn overzijde. Blankendaal heeft even opzij gekeken. Kijk precies in de neusgaten van Celtic Boko. Want die ligt inmiddels 2e. Daarachter op de 3e plaats Devil in Disguise. 4e plek aan de buitenzijde. Proberen ze wel dichterbij te komen. Maar het gaat nog niet echt. Want het tempo voorraad gaat omhoog. En zo gaan ze de linkerbocht door. Leiden nog altijd Crème de la Crème. En zo komen ze de rechte lijn van de tribune weer in. Het zijn korte rechte stukken en hele korte bochten. Het is eigenlijk een hele korte baan. En daarom doen ze 3,5 ronde. En zo gaan ze zo weg naar de laatste ronde. En het tempo nu wel volwassen. Crème de la Crème. Buitenzijde daarnaast op de 2e plaats ligt Celtic Boko. 3e plaats Devil in Disguise. 4e en de linkerzijde gaat weer midden door naar voren. Bingo Ricardo. 5e plek aan de buitenzijde is voor Callisto Kings team. En zo zijn ze op weg in de rechte lijn overzijde. Daarachter gaat naar het 3e spoor. Sessa. En daar achter Love is in the Air. Op weg naar de laatste bocht. En een ruime lengte voorsprong voor Crème de la Crème. En weer kijkt Blankendaal om. Hij heeft nog nooit zo vaak omgekeken in 1 koers. De slager uit, waar was dat ook alweer? Het was een plaatsje in Noord-Holland. U gaat het maar straks zeggen. Marie, waar was dat? Warmhuizen. En zo zijn we alweer halverwege de laatste bocht voorbij. De slager uit Warmhuizen, die ligt vooraan. En hij heeft nog altijd een lengte voorsprong met Crème de la Crème.